Wij staan bij de Bijenkorf. En wat zijn jullie aan het doen vandaag? Wij zijn raketten aan het afschieten. Nou, in onze klas is heel veel planeten en we zijn veel raketten gaan bouwen en dan gaan we er zo meteen eentje afsteken. Nou, het is een waterraket. Daar moet je water in doen. Logisch. Moet je water in doen en moet je met een fietspomp moet je pompen. 5 seconden en dan schiet de raket de lucht in. En hoe hoog gaat hij? Nou, onze meester zei 500 meter, zoiets. Heel hoog. Ja. Goed, man. 5, 4, 3, 2, 1. Is hij dood? Ik denk het wel. Wat is hij? Hij beweegt niet. Is dit een elf? Dit is een zeldzame. Dit is een vogel. Wat is er gebeurd? We hadden de raket afgevuurd en toen raakte die een vogel. Maar wat is dat voor vogel? Volgens mij denken we dat het een roofvogel is. Een valk. Een valk. En hoe is het nu met hem? We denken dat hij... Ja. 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 De raket heeft een bijzondere roofvogel geraakt en waarschijnlijk is hij dood. Ze nemen hem mee naar directeur Petra en zij kijkt ernaar. Echt? Ja. Ja. Petra stelt vast dat de vogel inderdaad is overleden. Ja, we gaan die vogel gaan we bewaren in de school. Dat is een beetje zonde. Dus eerst opzetten, anders gaat hij een beetje stinken. En dan gaan we een mooie plek geven in de school. 2 weken later is het zover. De vogel wordt opgezet en hij krijgt een plekje in de school. En ze noemen hem Harry.